Zo, we zijn weer terug van Palemeu en vandaag is het een zonnige dag. Het heeft vandaag keihard geregend. Hè Bab, of niet? Ja, zeker weten. Ja, zeker weten. Dat is ook het enige. Slaap je lekker bij. Juist. En wordt geprikt hier door al die klote mosquito's dan. We zijn nu op de centrale markt, super groot. We laten even een stukje zien over wat ze allemaal verkopen. Van alles en nog wat hier. Zelfs vogeltjes. Dan heb je namelijk zondagochtend op het plein een vogeltjeszangactie. Wedstrijd. 3000 euro verdienen voor zo'n klootvogels. Maar ja, hier kan je ze kopen namelijk. Gaan we even. En het gaat nog een hele straat zo verder, maar spreek ik elkaar weer later. Doei!